Er is voor de zevende keer voor dit jaar ingebroken in de polie van de medische zending te Brownsweg. Volgens Roy Haverkamp, bondsvoorzitter van de medische zending werknemersorganisatie, is dit een heel ernstige situatie. Niet alleen bij de polie, maar ook bij de medewerkers thuis is er ingebroken. De directie wil graag politionele versterking. De politie heeft echter geadviseerd dat de MZ een verzoek kreeg aan het ministerie van Defensie voor militaire versterking. De medewerkers willen volgens Haverkamp ook graag dat er dievenijzer wordt geplaatst. Anders gaan ze niet terug, want ze zijn dan niet veilig, zegt hij. Zaterdag op zondag is er bij de arts ingebroken. Gelukkig dat ze in de kamer was, de deur was dicht. Ze heeft gegild waardoor de mensen weg zijn gegaan. Maar de voordeur is kapot, dus ze kan niet in het huis gaan zolang er geen nieuwe voordeur geplaatst is. Maar dat heeft met zich meegebracht dat de mensen het besluit hebben genomen dat ze de polie hebben gesloten. Ze zijn allemaal naar de stad gekomen en ze zijn nu bij de directie om te overleggen wat er gaat gebeuren. Ze hebben aan ons als het bestuur meegedeeld dat hun eis is dat zolang er geen oplossing is gekomen, ze niet terug gaan om te werken. Ze willen de veiligheid moet gegarandeerd worden. Er is er een groot bos achter de huizen. Daar moet er iets aan gedaan worden. Aan de verlichting moet er iets gedaan worden. En er moet er versterking komen, omdat zelf de politie zegt dat ze onmachtig staan tegenover de situatie. Dus dat is wat er op dit moment speelt op Brownsweg. De polie te Brownsweg blijft gesloten totdat er een oplossing komt voor dit probleem. Zieken die zich bij de polie te Brokkeponde aanmelden voor behandeling zullen wel geholpen worden. Haverkamp geeft aan wat hem gerapporteerd is ten aanzien van de diefstal. Als er geld is, hebben ze geld meegenomen. Ze hebben laptops meegenomen, telefoons meegenomen van de mensen waar ze hebben ingebroken. Maar het gaat erom, het blijkt er veel dat de mensen op zoek zijn naar geld. En weet je, ze dat geld willen hebben. Want andere dingen nemen ze niet mee. Als je medicijnen neemt en je weet niet hoe het te gebruiken, dan is het weer een ander probleem. Of je moet ze ergens kunnen verkopen. Maar dat is niet zo. Het gaat meer om persoonlijke dingen van de mensen en geld. Want je helpt mensen en er is er dan geld op de polie. Dus ze gaan ervan uit dat er misschien erg veel geld is, waardoor ze daar. Hebben ze niet veel op de polie gevonden, gaan ze nu bij de mensen thuis inbreken. Ja, en dat is wel asta. Nou, we hebben vanmorgen vernomen dat de kinderen van de mensen zelf getraumatiseerd zijn. Als ze een vreemdeling zien, daar beginnen ze te gillen. Ja, dingen die niet gebeurden. En dat maakt dat de situatie toch wel erg serieus moet worden aangepakt. En de stap die de mensen hebben ondernomen om te zeggen, zolang onze veiligheid niet gegarandeerd is, gaan we niet terug, daar staan wij achter. Roy Haverkamp, voorzitter van de medische zending werknemersorganisatie MZWO. Volgens hem is er vanmorgen voor de zevende keer ingebroken in de polie te Brownsweg te Brokkeponde.